Oké, mijn lekkere wentelteefjes. Kijk, luister, ik snap dat het raar klinkt, oké? Maar ik bedoel gewoon French toast. Oké, het is jullie woord, oké? Jullie komen met wentelteefjes, dus kijk niet naar mij. Oké? Het is tijd voor Papi Lingoles met Papi Daryl. En in het thema van dingen die soms een beetje gek klinken, maar wat anders kunnen bedoelen, gaan we vandaag wat Antilliaanse gezegden samen doornemen. Oké, laten we beginnen. Tur shimaruku tahechu. Wat er letterlijk staat is, alle shimarukus, een kleine tropische fruitje, zijn rijp. Maar wat het betekent is, alles is geregeld. Alles is gefixt. Tur shimaruku tahechu. Het is rijp. Het hoeft niet meer rijp te worden, want het is geregeld. Het is gefixt. Oké, tur shimaruku tahechu. Volgende. Botakos di kologa na oreja. Wat er letterlijk staat is, je bent iets om aan je oren te hangen. Maar wat het betekent is, je ziet er echt leuk uit. Oké? Je ziet er zo leuk uit dat ik aan mijn oortje wil hangen. Oké? Die dingetje aan hebben met die veertig, die dingen, die oor. Je ziet er echt leuk uit. Botakos di kologa na oreja. En als laatste. Eta biba tena chokamata. Wat hier letterlijk staat is, die woont helemaal in het doodsteken. Maar wat het betekent is, die persoon woont gewoon heel ver. Zo ver dat je liever van steekt, dat je daarvan gaat steken. Dus al jullie mensen in Groningen die afvragen waarom we nooit langskomen op visite, want je woont in Chokamata, je woont helemaal in Chokamata in Groningen, dus daar komen we niet langs. Bota biba tena Chokamata.